Goeie. Goeiedag. Goeiedag. Ja. We zijn van Omroep Friesland voor het programma Heer. Ja? En de vraag is altijd, wat hing het op jou boven de bank? Nou, je mag maar binnenkomen. Ja? Nou, hartstikke mooi. Dat komt Niet snel. struikelen over de spullen. Nee, best. Niet de netste huishouding. Nee. Ja, je Leuk. hebt het huis wel aardig vol inderdaad. Ja. En je hebt dus een schilderij. Ja. Ja, een foto van mijn kinderen. Juist. Wat een boeken, Ja, nee. ja, te veel eigenlijk. Maar goed, Ja? zo hebben we allemaal wel wat. Ja. Wat is dat dat jou zo graag lezen, mooi hè? Ik voel de energie wat de schrijver in een boek heeft gezet. Dus ik kan me daar wel helemaal in vinden. Ja, hè? Ja. En verliezen. Ja, ja. Zeker in deze tijd van rare gebeurtenissen is het wel, ook wel fijn. En wat bedoel je dan? Nou ja, de oorlog in de Oekraïne natuurlijk. Nou ja, in Gaza en zo. Ja, daar word je niet vrolijk van. Nee. Dus dat kriep jou dan met on? Ja, behoorlijk. Ja, en wat kun je daaraan doen, hè? Dus dan verdwijn je maar in een boek. Ik vind het aangenaam om een boek te lezen, ja. Ja. Ja, Dus waar je dus alleenig. ja, ik woon hier alleen, ja. En hoe is dat? Ja, eenzaam. Ja? Ja. Maar het went. Oh ja. Het is een feit en ja, gewoon elke dag is er weer een. Ja. En hoe is dat zijn kaam dan? Nou ja, ik ben gescheiden en ik heb niet weer daarna een partner gevonden. Dus dan, die kan er niet bij stilzitten. Nee. Ja, dat schiet niet op, dus dan gewoon verder. Ja. Nou ja, en een beetje uit verveling, want ik ben met pensioen. Oké. Ja, dan heb ik boeken aanschaffen aangegrepen. En zo ontstaan dus grote stapels. Ja. Ja.